is het natuurlijk ontzettend moeilijk om daar iets over te zeggen. Hè. Dat weten we gewoon niet. We weten wel dat het aan inderdaad Geert Wilders is, omdat hij de grootste partij is geworden. By far natuurlijk, om ook te proberen een regering te vormen. De eerste stap die daarvoor gezet is dat er vanochtend hier bij ons een informateur is aangewezen. Iemand die moet gaan sorry, een verkenner is aangewezen. We zitten nog niet in de informatiefase. Een verkenner is aangewezen die aan de slag gaat om te kijken of welke partijen met elkaar een regering zouden willen vormen. Inmiddels heeft ook de VVD aangegeven niet aan een kabinet te willen deelnemen op dit moment. Daar zijn er meer partijen voor. Dus ja, ik ga er wel vanuit dat het nog wel even gaat duren voordat we in Nederland een nieuwe regering krijgen. Het heeft de vorige keer natuurlijk ook vrij lang geduurd. Maar wat ik ook al zei in mijn introductie, maak ik me er wel zorgen over. Of vind ik het wel zorgelijk dat een partij die zo ook nou herkenbaar zich geen ondersteuning geeft aan het Caribisch deel van het Koninkrijk, een meerderheid heeft gehaald. Maar zelfs ook nog stemmen op de eilanden. De nieuwe regering kan natuurlijk nieuwe afspraken maken, maar daar hebben ze ook, afspraken zijn tweezijdig, dus daar hebben we ook de eilanden voor nodig. Dus ik denk niet dat dingen zomaar veranderd zullen worden. Wat ik zelf natuurlijk wel van belang vind, is dat bijvoorbeeld de afspraken die we met landen hebben gemaakt over de onderlinge regeling, met elkaar samenwerken, projecten uitvoeren, dat we die ook zoveel mogelijk gestand doen in de komende tijd. Want ja, het zou kunnen zijn dat een nieuwe regering andere keuzes maakt. Ik hoop het vooral niet. Maar goed, het is dus aan ons, de landen en mij in dit geval, de huidige regering, om nog zoveel mogelijk te realiseren in de komende tijd. Omdat onduidelijk is hoe het daarna eruit komt te zien. Ik heb altijd haast eigenlijk, want ja, daar komt het eigenlijk op neer. Hè? Dus bijvoorbeeld de projecten die we zouden willen honoreren vanuit het Groeifonds. Hè? Of op het gebied van klimaat met de SDE++-regelingen. Ja, ik kan niet wachten tot we daarmee ook aan de slag kunnen gaan. Want dan, dat zijn allemaal projecten gericht op bijvoorbeeld meer duurzame energie, om de economie te stimuleren in de landen. Dus ja, wat mij betreft beginnen we daar zo snel mogelijk aan.